En dat hier ik wel oorsken. Gewoon wij rennen er altijd wel mensen om. Nou net, we staan alleen nog maar fietsen. Affie Dijkstra, wie op het moment van de botsing ontwerk. Ik sta je voet achter. Hier bij de schoolwand, zeg maar, bij de wand. Je voet achter waar het gebeurd is. En toen? Toen kwam de wand op je zo. En toen hing weer iets van mijn broers die bij me. En we dachten van, hé, de stelling ligt los. Maar toen kwam de hele morgen naar binnen. En toen zeiden we nog een keer, er kwam glas en de auto. Dus dat wie vreemd schrikken. De bestuurder is nu alle gedachten net goed worden. Hij is van zijn parkeerplak al hoe de stoep naar de winkel rijden. Er zit wel snelheid. Hij stier nog in de drive, zei mijn baas. Dus hij had echt net remmen. Dus het is gewoon, hij is gewoon terugrijden. Dus er was geen remkamer rond de pas. Dus de winkel ook dat die in iedere balken zit. De eigenaar wil zo gauw mogelijk de skeer weer repareren. De winkel blijft gewoon hier. Ja, het is een heel product glas wat door de hele winkel bezaaid is vanzelf. Dus ja, dat zit ik in de klein. Dus ja, dat mag je al hier in bezien. Dus nou ja, goed, dat komt al heel. Dat zijn derde dingen.